Zo, 1 januari. Dat klinkt wel lekker. Ik ben zo enthousiast. Ik heb hier heel lang over na zitten denken. Toen ik door al mijn oude dagboeken heen aan het bladeren was, kwam ik erachter dat ik dit idee heel lang geleden al had bedacht. Dat was de dag na de dag dat het de dag ervoor zo bewolkt was. Ik ben nog steeds zo enthousiast over dit kalenderidee. Het klinkt gewoon zo logisch. 1000 dagen in 1 jaar, verdeeld over 25 maanden, met 40 dagen per maand. Waarom heeft niemand dit ooit eerder bedacht? Ik krijg zoveel complimenten over dit kalenderidee. Een man die kwam naar me toe en die zei: ik ga mijn hele leven hiermee organiseren. Beste dag ooit. Tenminste, tot nu toe opgenomen in geschiedenis. Ik was met Elise aan het praten bij het kampvuur. Ja, die Elise. Het leek erop dat ze me wel zag zitten, maar ik wilde niet zelf ingenomen overkomen. Eindelijk vroeg ik of ze mee wilde naar mijn huis om een drankje te doen. Ze knipoogde en zei: oh, dat moet ik even checken in mijn kalender. Iedereen vindt januari kut en wil dat het zo snel mogelijk voorbij gaat. Ik probeerde uit te leggen dat januari een verzonnen naam is en het niet heel veel uitmaakt. Maar niemand begreep het. Uiteindelijk vertelde ik maar aan iedereen dat dit de laatste dag van januari zal zijn. En dat de maanden 30 dagen in plaats van 40 zullen hebben. Alleen is er niet genoeg tijd om het aan iedereen te vertellen. Dus voor de zekerheid heeft deze maand 31 dagen. Dan maken we de rest in de toekomst wel 30 dagen. Geen big deal, ik bedoel, iedereen is toch super enthousiast over februari. Net zoals ik. Ik heb het een beetje verneukt. Ik heb kalenders uitgedeeld van de maand februari, maar ik was vergeten om een W in te zetten. Ook al had ik iedereen verteld dat het februari zou zijn. Ik voelde me zo dom. Gelukkig kwam Elise met een briljant idee. Ze zei: zeg gewoon dat je het als februari uitspreekt, maar dat je het spelt als februari. Dan voelen zij zich juist dom. Elise deed raar. We hadden een fijne date en zaten lekker te eten, alleen was ze erg stil. Uiteindelijk vroeg ik: wat is er? Weet je wel welke dag het is? Ja, ik heb de kalender uitgevonden. Het is 14 februari. Ja, dat is het zeker. Wat was dat nou? Ik haat deze maand. Ik kan het geen dag langer aan. Deze maand wordt gewoon korter dan de rest. En als mensen het niet leuk vinden en hierdoor hun verjaardag missen, kunnen ze de tyfus krijgen. Ik voel me al een stuk beter. Ik weet niet of het symbolisch is, maar ik ben blij dat februari over is. Ik heb echt een goed gevoel over maart. Er is een nieuw soort bessen die er zo lekker uitzien. Alleen vertelde iemand mij dat ze giftig zijn. Boeien. Iemand zou een klok moeten uitvinden. Geen haan, geen gedoe met de zon. Gewoon met nummers. Ik denk dat 31 dagen een fout was. Je kan 31 niet delen, dus je kan niets een halve maand of halve week maken. In ieder geval, het gaat dus 30 dagen worden. En ik ben blij dat ik dat besluit heb genomen. Ah! Nu wil ik dat deze maand 31 dagen heeft. Waarom ben ik hier zo geobsedeerd mee? Ik kwam Elise weer tegen. Ze feliciteerde me met mijn kalender en vroeg of ik er ooit aan dacht om er foto's of plaatjes bij te doen. Ik zei dat ik erover na zou denken, maar dat het best wel afgezaagd klinkt. Ze vroeg me wanneer ik weer met haar kon afspreken om bij te praten. En toen zei ik dat ik het druk had, maar ik het haar zou laten weten in augustus. Ze vroeg: oh, wat is er dan in augustus? Oh, dat is een maand waarmee ik bezig ben. Ik ga het fantastisch vinden. Ik vind deze wel een mooie datum om mijn geboorte te vieren. Gefeliciteerd met jezelf. Waarom voel ik me zo alleen? Ik heb een leuke meid ontmoet. Puk. Ik zal er meer over vertellen. Ik kan niet geloven dat ik zo lang niet meer heb geschreven. De zomer was fantastisch. Mensen bleven maar vragen of ik de dagen langer kon maken tijdens de zomer. Met een uurtje of twee. Ik zei dat ze gewoon eerder moesten opstaan als ze het zo belangrijk vonden. Maar iedereen was te dronken om dat te begrijpen. Uiteindelijk zei ik maar: oké dan, misschien een uurtje. Ooit. Hey, weer slaap! Huh? Ik begreep er niks van. Het gaat nog steeds goed tussen mij en Puk.
Dit jaar is nu al top en het is pas oktober. Er komt nog november, december, latrember, vanuts, rogibus, september, stonk. Ik werd super enthousiast over het klokidee en heb gisteravond een prototype gebouwd. Wel haastig, waardoor ik veel te groot schreef en er te weinig ruimte was voor de rest van de cijfers. Puck probeerde te helpen. Misschien kun je de dag beter opdelen in twee delen van 12 uur in plaats van één deel van 24 uur. Hoe weet ze dan welke 6 uur in de avond is? Ze zou het gewoon moeten weten. Uit context. Ik vond het fijn dat ze probeerde te helpen, maar ik wist dat het een luie oplossing zou zijn. Elise zou wel weten wat te doen. Het begint een beetje gespannen te worden tussen mij en Puck. Ze wil steeds verder met onze relatie. En ze zei dat het voelt alsof we al een eeuwigheid samen zijn. Ik zei... Misschien voelt het zo, maar ik heb gekeken naar de kalender en eigenlijk is het pas 5 maanden. En ze staarde maar naar me. Ja, om het onderwerp te veranderen, begon ik maar over een idee waar ik heel enthousiast over was. We kiezen een datum uit in de toekomst om het officieel te maken. En elk jaar op die dag is het ons eigen persoonlijke feestdag. Gewoon voor ons twee. Goed idee, toch? Dat zou je toch nooit herinneren. Het gaat beter tussen mij en Puck. We komen er wel uit. Ik hou van Puck. Dat is het enige wat telt. Puck heeft het uitgemaakt. Ik hoop dat ze sterft. Kutwijf. Donker. Blijkbaar waren die bessen niet giftig. Dus ik ben nu ook degene die dat heeft ontdekt. Ik ben keihard. Elise kwam langs en ze zei dat ze het jammer vond dat het uit was gegaan tussen Puck en mij. En ze wilde dat ik een keer kom chillen met haar en haar vrienden. Blijkbaar is een van haar vrienden haar nieuwe vriend. En hij heeft, let op, het dagboek uitgevonden. In ieder geval, om de volwassene te zijn, zei ik... Oh, wat nice. Ik gebruik dat bijna elke dag. Echt? Ik heb het verzonnen voor meiden. Wat een teringleier. En daarna zei hij... En waar ben jij mee bezig? Oh, nou, ik ben bezig met iets nieuws en het heet een kalender. Weet je welke dag het morgen is? Ja, 24 november. Nee, morgen is de eerste dag van de rest van je leven. Oh. En ik dacht bij mezelf, meen je dit nou? Weet je hoe lang ik bezig ben geweest zodat mensen dat niet meer zouden zeggen? Ik denk dat de beste manier om me weer beter te voelen is door te gaan focussen op werk. Vanaf morgen ga ik een nieuw project kiezen om elke dag aan te werken. Het hoeft geen klok te zijn, maar gewoon iets. Let's go! Het lijkt erop dat Elise en die dagboekkneus steeds closer worden. Ik ben blij voor ze, maar het is best lastig om andere mensen zo blij te zien deze week. Ugh, ik ga wel weer focussen op werk. Waarom voel ik me zo eenzaam vandaag? Waarom ben ik zo dik? Ik heb iedereen verteld dat ik het jaar eerder eindig. Ik weet dat het impulsief is, maar het moest gewoon. Ik had mezelf voorbereid om uitgescholden te worden, maar blijkbaar vinden mensen het niet erg. Heel fijn. Eindelijk. Precies wat ik nodig had. Eigenlijk de meeste goede reacties die ik heb gekregen sinds het hele idee van de kalender. Dit jaar was heel wat voor me. Als ik erop terugdenk, realiseer ik me hoeveel ik afgeleid was en hoeveel maanden er voorbij zijn gegaan die ik me niet eens meer kan herinneren. Wat wel fijn om te zien is hoeveel ik me bezighield met Elise en dat dat nu me helemaal niet meer boeit. We worden vrienden in het nieuwe jaar en ik kijk er echt naar uit. En met Puck liep het ook op de juiste manier af. Zoveel feestjes vanavond. Op een dinsdag? Mij hoor je niet klagen. Ik werd toch wakker na zonsopkomst. Maar ik voel me nog steeds goed. Music got the best in me. Ever since I was a child.
child. Now it's showing its ugly face. What can I do? Music creeps into my dreams, wakes me into sweaty sheets.